Wel, als je te gaan moet wat je ongewoon wil je schuldig. Als je aan het tjus. Agus wat trouw je dan als een schuldig. Agus wat je zo maar. Agus gewoon nog een trouw je agus een lachen. Ach wat gewoon maar kopiepen dag. Agus krijg piepen de nieuwste gaan gaat je. Ach gaan je nog als je ook piepen den wooners. Dan een wooners wat dat ga je. Ach kon je wat we de pootje gaan de kielen. Ach je gaat vloeg heen aan de piepetje. Ach van die is hele wat en maar kopiepen dag. Agus van die is in die generen. Die femmanen is je goede zien. Agus hebben ook zo. Waar geen een behoedje. Kaboegedag, skanullegedag, skabier. De goede zien aan ille. Agus waar die we kennen het zijn piependag. De Tjenopiegen daar is goede zien aan. Agus lava zo. Hij mag gewoon naar behoedje. Korutje penne koradi. Agus dat we chillen. Hoe moet je kleren? Krijg ik vast. Agus maar we kunnen een kschen doen. Dan gaat het stuk te hier. Dan stappen te skiën zijn doris. Dan puren gatoen, kan je het omhoog? Stappen skiën naar zijn doris, hij is tegen hier. We zijn wat toch klas aan de hinder die chinnen. Als een hier. Ogra, je naar zussen niet leuk, niet het tolslen te stoei. Velossen die. Hallo, Rosu. Gaat de hagen nu groei moet weg, kun je er heel je. Hallo, hagen lossen die ha kastel weg, kan hem boog. Ogra, je me haar zussen de ganse pietek. Het alla naar te gaan met smaak. Hoe kun je de gastel weg maken ze voor? Wat je zegt, ja, ras, maar ga afroepen, maar ga de weg. Hij is hier gaan water. Je is te rijden naar zijn water. En hier te zich tolle ketijn, zo'n show. Jaren haar zijn gilje. En hier te zich perlen met je dubbel de schoonha. Je poe in de piepen, dacht. Wel, als een water gaat zien voor een stukje jaar, gaan we dat goed. Ik koos zo lang de graai naar de 16, je hebt er maar graag samen heel. Agus goed de jees meehouden en jees meehouden. Agus goed de hengen aan die al. Training jullie zien. Agus. Waar veilig een tjenge die om maar goed te hengen en naar die al. Hier als je naar de wouden ook al is, de hengen maar gaat ze weer al. Zo je naar zien. Ja, kan al maar, ik kan zien je school. En ik zie je zo aan een dorp, zie waar ze je. Niet stil of iets. Gepraat, kapika van je dat die kost hem niet goed. Dat ik je vrienden die om naar zien. Dat ik als een gil. Waar ga je gillen weg? Wanneer mij hoort dan het je koppen je vliegen in het terrain is. De piepen dat kapot is. Agus. Ja, ga maar. Je nog wat. Agus ook kan je schiep. Da gabra had je de vatten gehemen. Hallo voor het vat. Het piepen. Hoe was het uit de show die je voor je gaat? Zo, die gaan vooruit, die gaan weer glad. Nu zijn we te tjannen in het hui. Wat de konjen, de piepen, de gepaden, wat die, als een man. 60 werden wij schillig, 60.
ليش لاري يا غدر شي ما خدن دو شي هو شي هنگ هو شي توش برا هاد كول بيكو علي اخ ترى كيسن سبيكليك ستوس نامش لاسو ويا هنشيت كابيها انا ما هنا شبرا يا همايك بكو ها يساتا كان ما ليش نهي هي ما فيهاش شستو غني وانت يا غمان هو بيبي ده كفره هي بقى ما مش نيون ويجار جوله ده كفره حياتك هاي شو ناقص هاي برا دستوي آخرون روي تفوت دي تيانو وانا بيهوي تيتا شو ده ما خفيس كنا دريو ديانو فوت رسانه بيهوي هلو شباب شوهين با بيب داك ماشينه خولو با سابرو هولو خوي اهو بس شنا بود nog hasvel اگه شواخ کل نگیده هوش یا نگاله پاش نیلو کباشو ایش وی پدا خانه خوی نویس یواز چه خالیف وان جیلکی های پرهد یلو ایسانه گلو وی پدا خانه جیلکی یونسی خوی اگه سوار جانه خیلی رو وان Ak flyschne pipe ke hele gelag het kiel staat dat je bijna ik wat ken. Ach zo. Kutje homo kan de zes uur maar. Ach en jara wie hoe ka puine pipe ja. Agus als je leme kon gria sas is een hallig. Die cashier se wie. Ik heb die heel lang met een gie. Rahavan tak. Ja, het gaat je maar wel. شاكر هيلا داش وسويب وخصوص أشتون كيولا أجلس كان يشافيب ناخش فات واسخين يترم شو كاسو بتري خوش أكروغنا أخلش أجلس كلمة فيك تخرج كان سلوت دي لاين مالك كتيوغا دو شاهين أخويا كل أنا بيب تلقت بدوبة. أفندا جيل أنا بيب كنا رباتي. أنا بقعد شيء خيخني. أجلس كانوا يشيعوا من سيراي. أنا شيء خي. كنت أرسبيه كانوا بيب ده كيسن. إيه بخوجو. أنا كروت تخسرتني. يعني تهلو خيش الدنيا. هاي لا بيب ده. أيوة. أنا الغورة كم تجي.